Ik ben hier naar onderwijs naar Leonard en Imelda. Zij zijn zwanger van hun eerste bandje, maar Leonard zijn heid is laatst overleden. Dus ja, dat is minder mooi natuurlijk. Nou, een vriendin van hun, Anna Torensma, die joegen op voor een mooi pakketje van de bakker. Dus we zullen even zien als ze thuis binnen en hopelijk kunnen we hun verrassen. Ja, daar komt iemand tussen. Goeiedag. Goeiedag. Leonard? Ja, klopt. Helemaal goed. Ja. Ik ben nog een goeie adres. Ik krijg een pakketje van je. Oh, nou dank wel. Echt voor Imelda. Ja, die is aan het werk. Die is aan het werk. Ja. Ja, nou dat maakt niks. Doe ik het ook wel even ondernemen. Nou, dan doe ik dat even. Ja. Ja. Want ja, alsjeblieft. Ja. Je hebt wat een rare tiert zit je in op het moment, ik begreep. Ja, we hadden haar dier gewoon. Dat we je zelf nog weer de goede kant uit. Maar een paar weken alleen is dus hij kan te versterren. Ja. Dus dat had er wel even inhoud. Ja. En zelf in verwachting van een baby? Ja, van onze eerste. Dus die komt in februari. Dus ja, dat is het lichtstukje aan de horizon. Dus dat is wel heel mooi. Dat is wel mooi, maar ja, wel jammer dat je hem dat dan net met mijn meisje kent natuurlijk. Ja, klopt. Dat is maar wel toch mooi. gaan we als laatste is hij die aankennen dat hij weet wat het worden is. Of wat het worden zal. En die naar mij was mijn echo en wij weten zelf niet wat het wordt. Maar dus hij dus wel mij al de namen die erbij had. Dus ja, dat had er nog wel mij krijgen. Ja, dat is wel heel mooi. Ja, klopt. Ja, dat is heel mooi. Ja. Dus nou, ja. De Wien die had dus een berichtje gestuurd en die zei, nou die verzin je even een opkikker pakketje. Ja. Enig idee waar dat wijze Ik heb geen kent? flauw idee. Nee? Nee. Anna Torensma. Ah, ja. Dat is een vriendin van hem, neem ik aan. Nee, dat is dus mijn schoonzus. Oh. Dat is van Imelda. Ja. Oké. Ja, klopt. Ja. Zo. Ja. Nou, die zei, super. dat gunnen we hun even een lekker pakketje. Ja, nou, dat komt zeker wel helemaal goed. Maar ik niet het hebben van... Dat komt wel op. Ja, wel ja. Sure? Ja.